Marco en Gerrit hadden padelbaan in Burgum oernaam. De twee hebben het gewies maar hadden naar je project. Ja, de kans deed zich voor om het van de vorige eigenaar over te nemen. En die hebben we met beide handen aangegrepen. Ik ben er heel blij bij dat het hier plak vindt. En ik hoop dat er een heel veel mensen gebruik van maakt. Ze hadden de zaak net alleen nog oernaam, maar ik vond het verbeteren. We hebben een extra singlebaan aangelegd en een derde dubbelbaan hebben we neergelegd. We zijn bezig met de logo's, we gaan het toiletje nog netjes opknappen, we hebben nieuwe vendingmachines neergezet. Dus we maken echt wel een professionaliseringsslag. Singlebaan betekent dat je 1 tegen 1 kan padellen. Dus dat is vooral voor mensen die net starten met padel erg prettig, want die hebben vaak nog niet het netwerk om met z'n vieren te kunnen gaan spelen. Dus kan je gewoon gaan oefenen met z'n tweetjes. En als je dan eenmaal het spelletje door hebt, dan kan je je aansluiten bij een andere groep en dan kan je richting de 4 tegen 4 gaan spelen. Marco en Gerrit ben je zelfs in Den Haag en vernemen dat de populariteit daar al wat heen leidt. In Brabant, Zuid-Holland en Noord-Holland is het al wat populairder. Maar het noorden komt er wel degelijk aan. Neffens de wethouder is de nieuwe padelbaan een onwinst voor de gemeente Tietzerkstra-deal om verschillende redenen. Qua zoens is dat natuurlijk goed. Het is weer een sport die wat nij is en misschien dat, gewoon ik een talent ervan heb dat ze hetzelfde het is weten. Een ander belangrijk element is dat je mensen kan treffen en dat het gezellig is. Ja, het is voor ons eigenlijk een uit de hand gelopen hobby en daar hebben we ons werk van kunnen maken. Dus ja, we doen dit soort dingen graag. En we hopen natuurlijk dat er veel padel-enthousiastelingen komen kijken en een potje komen spelen. En of het maar zelfs ik een keertje de baan ook jit? Dat lijkt me wel inderdaad leuk. Ik heb al een paar keer dingen. Ik ben eigenlijk wat meer een tennisser. Maar dit misschien wat meer instructie, dan lijkt het me dit wel heel leuk.